Het is toch een lieds pareltje wat je zo in die Rijksstraatweg zit. Hè? En verbeeld je eens, hè? Vroeger wie dit, en want het beschreven als de belle fidère. Een mooi uitzicht betekent het. Dit pareltje, beter bekend als het theekoepeltje in Park Vijversburg in Tietjerk, is het oudste gebouw van het Bosk van IP. En nu is het op een nijtijd voor een restauratie. Alleenig is dat net goedkoop. Dat betekent best een grote kostenpost. En zeker dit soort restauraties, ja, die merken wij wel natuurlijk. In hele uitgaven. En nou ja, daarom is het ook heel fijn dat we voor dit soort restauraties eventueel subsidie krijgen kunnen. Maar een bedrag van €30.000 helpt de provincie om het Simmerhuisje te restaureren. Hoewel dit de stichting enorm helpt, is het nog net genoeg voor alle restauraties in het Bosk van IP. Dan teer je steeds meer in op je eigen reserves. En ja, daar zit op een gegeven moment een stap op. Als dit nou het enige weer, maar ja, als we achter de villa sjuggen, dan zullen we de foliëren, dat is de volgende. En we gaan een grote baggerklus die zit te wachten. Dus ja, we gaan van die ene restauratie naar de oren. En als we daar een beetje stiepen bij krijgen kunnen, dat is tegen welkom. Net steende dat het park zelfs echt bijlezen maakt voor de vernijingen, gaat de charme van het koepeltje niet verlen. We gaan hier de Rijksstraat waar het verkeer aan ons voorbij raast. En ja, hier mij we een beetje weer terug in de tijd, waar de tijd een beetje stilstaat. En dan zou ik zeggen, nou wat is dan een heerlijk plekje om daar mooi lekker zitten te kunnen.